Zo, we gaan vandaag even een tochtje doen, hè? Lekker, hè? Ik ga vandaag Limburgs mooiste fietsen. 135 kilometer. Yes, we gaan ervoor. Even lekker gezellig wat kilometers wegtrappen, wat klimmetjes doen en naar de rand lekker biertje. We hopen op een hele mooie, gezellige, toffe, sportieve dag. It's been a fantastic day. The countryside is really nice, well organised, and I would recommend it to anybody else who wishes to do it. Es war eine geile Tour, es war ein klasse Wetter, es hat nicht geregnet und nächstes Jahr sind wir wieder dabei. Prachtig parcours, ja, schitterend landschap. Het parcours was heel mooi en de verzorging uitstekend. Goed georganiseerd, goed beweegwijzend. Ja. Perfect weer. Hartstikke mooi weer gehad. Pultje aan het eind, dus dat kan niet beter. Super leuk om te doen. En volgend jaar zijn we er sowieso weer. Super tof, mooie organisatie. Het was geweldig. Volgend jaar zijn we er weer. Het was de 8e keer nou en volgend jaar de 9e keer. Het is geweldig geregeld, een super organisatie, een geweldige ambiance. Voor de toekomst houden zo, echt waar, super.